Kijk, waarom? Ik en mijn partner staan moest één keer in de lijn. Heb ik zo bereid liedjes. Nou is een beetje vol aan die liedjes. Als een lekker lijntje. We staan in die lijn zien ze. Nou kom je 3 broers. Nou die broers kan je zien, hij is een beetje ouder dan ik is. Maar hij is korter dan ik is. Nou ik heb daar bij je achter gekomen. Ik weet niet hoe komen ze bij sommige oude seizoenen. Maar ik weet niet of ik weet niet wat aan van die, maar anyway. Maar dan lijkt het zo die mannen. Als je mannen misschien dan wil die mannen mij draaien of iets. Nou, ik is je oude wat bekleren. Goed, dan is het. Misschien voel het lekker om een goed beroep zijn tijd uit te dragen. Kijk, maar dan Ik denk dat voel lekker. maar dat is met hier een goed broer. Ik ga niks aan je doen niet. Ik ga niet met tijd uit dragen. Als je me gaat raken, ga ik je aangeven, ouwe. Ik ga niet de rol spelen. Koppel. Ik ga niet de rol spelen, ik ga je gaan aangeven. Kijk, Nou staan dus man. Nou staan die 3 broers, dus ik kan zien dat ik aangeklammen. Staan die 3 broers achter me. Of achter ons. Maar nou wat die mannen omkomen, zak je mannen klaar af. Kijk, je gaat dus zo naar een kaap toe. Wat? Kijk je? Nou, ik weet niet wat je insinueert dat je... Wacht. Zus. Ik ken 2 kaap. Nou, daar heb ik nog zeggen. Ik weet niet of alleen insinueert het maar of het zo daar. En dan wil je nog echt aan bedoelen. Dan ga ik kaap doen, dan wil je niet kwaai ook. Alle als van die kaap of zo. Ik weet niet wat hier niet. Laat wiet voor oors, man. Oh, jelle wiet. Wat is die 2 kaap? Anyway. Nou, wat ik die, sorry. Maar kijk nou, alle praten nou zo, nee. Alle praten er heel, alle zeggen die ding straight in. Nou, alle praten nou heel tijd zo in die ronde. Maar ik weet dat alle praten van ons. Nou hoor ik dit na die oceaan. Meneer, ik kan bekleed. Nou denk ik mijn broer, ik waar niet op dit kan bekleed. Ik ga niet meer, maar ik zie het niet van mij niet. Ik praat dus soms Maar alle praten nou zo hard dat ik moet het nou horen. Right? Nou is ik klaar, mijn partner, personeel, 24, 28 voor me. Nou, hij denkt hier, man, maar los, man. Als ik kom bij Skjal, hij staat zo. Nou, ik had het vraag, doe. Zeg me nog niet. Slaap, Stel maar dat we jou 3 man pak laat krijgen. Verstaan je, man? Ik ga nog goed bro. Die mannen moet oppo, hij doen met bro. Die mannen gaan mij vertrappen. Kijk, ze gaan niet net een pak krediet, ze gaat moet schade betalen. Verstaan je, man? Van kijk, als ik ga maar die raad overrijden. Ik wil dit gewoon niet. Ik doe dat, ik maar of waarom? Deze, ik heb niemand die. Hier af. Zij pees moest nog. Nou, ik vaar nog. Nou, zij weet als ik vaar nog. Als ik er alweer ga doen, gaat ze nog niet iets doen. Maar ze gaat kwaad voor mij. Oh, maar zij maakt hier. Maar ze gaat nog niet iets doen. Nou, zien ze nog mij, ik kijk vaar. Dan zie ik, oké, nou praat ze weer aan de goed. Maar dan wil ons nog aangaan, praat die mannen nog once, zie je? Ik heb mijn nights aan, nee. Mannen staan zo naar jou. Zie je, ik heb zo goed te lachen. Kijk nou, ik sta nog. Ik sta nog. Zij wordt bejaarde man, maar die. Ik sta nog met 2 dangen hier naar. En dan kijk mannen, kijk je, ik kan niet bekleden, ik ga wapens gebruiken. Ik heb 2 wapens. So die eerste al wat aan mij raakt, en zij gaan die show. En pingelingelingeling. En de hond gaat ook die pingeling. Ik weet niet hoe met derien maken, daar. Maar ik ga mezelf nog vinden. Yes. Maar nou klinkt het goed te lachen, maar ik wil niet lachen. Die mannen hoor, ik lach niet. Van net hoe dom die man ik lach wel. Ik kan ze les van hij in de X doen. Hier waar die lijn staan, hè. Hier zo is raak je niet te ver van ons af. Nou, voor mensen om uit te bewegen, moeten we voorbij tussen die lijn van ons en die raak. Ik zie ja. Mijn partner staat aan de highway. Nou zit ik, kom een broei vooraan. Nou denk ik als jij van mij. Bij die kom ik je pad ik man. Yes. Van, zij hadden niet pad staan, hond nog net een skier.
en dan gaat zij nou problemen So nou sy 4 man. Dan op Verstaan jou. maar van, ek weet maar die man gaan inzam. En hy is lankal is op jaar wel. Alles lankal. Kijk je nou druk, hij want die mijn partner. Man. Hier draai hij kan om. Ja, maar ik kan hij, man. Veel lang kijk nou, kijk ik van, als ik, kijk je, wat. Het is nog kwaad, Ga je nog aan die lijn aan, man. Maar nu praat nog al aan. Nou komen we, ik en mijn partner nog moet betalen. Zij is bezig om te betalen. Ik zal niet goed op je counter. Nou, die honden staan ook. En dan staan niet lijn, die staan recht achter. Hij had zijn omdraai, zoen ze een van die mannen. Zo nabij. Dat is niet nabij niet. En er staan op een rieling achter, dat is niet nabij niet. Maar die kan niemand tussen ons. Maar als ik zie aan ons. Nou, hier weet ik hoe die man heet van ons op. Dat ik die bottels op die counter zit. Zeg gewoon, nou. Je rijdt dan nog nooit melkstout gedronken. Wat? Melkstout. Ik Wat heb melkstout? Oh, oké. En dan nooit melkstout gedronken. Hoe pro? En vraag even zeggen tegen je, waar pro? Ah, maar Jan melkstout. Ze storen we aan het. Oké. Nou, vraag je man zeggen tegen je, hoi. Het zij al melkstout gedronken. Nou, denk ik met bro. Oh, nou, Zit die mannen praat indirect samen met jou. nou weet ik, jij heeft van mij gepraat. Maar nou, kijk ik nou om. Nou komt hier van hulle. We gaan naar die andere tel toe. Nog ja, bro. Nou, druk ik op ongeluk met partner. Ha. En zij, kijk eens aan, kijk wat je roept. Kijk hier. Gelukkig, ja, maar nog niet gezien. Nee, sorry. Van, als hij maar nog stroende praten, dan weet ik niet wat ze gebeuren dan. Zij zei, moet kijk waar hij Manier. Kijk, ja, als je lekker space op dier te roepen, nou, obviously Zo kan zijn we je staan nu. Wat Zo bestaat zijn we staan nu. Wat Als het van jou afhangt. Dat hij man jou geraakt heeft daarna. Van ik, als ik voorbij loop, ga ik ook raken. Zo zijn we staan. Ik versta Dat hij het. man geraakt heeft. Ik versta het. Ja. Nou, daar komt ik daar. Ik ook Klopt, andere pak, maar oké. Ik kijk jou altijd van haar. Moet nog niet terug. Yes. Ja, maar sorry, dat zeg ik. Ja, een broodje, zei je. Alweer. Nou, shoe aan gaan. Moet niet komen. Je voelt, eerst voor jou en wat Zij je zo, wat dat is een nieuw man kan staan. Auw, Zij jij hoor. Ja, als je diep smaakt. Als je diep smaakt, dan man, sorry. Hier vraagt dat hondje achter me. Wat nou behalve? Kijk je, hoe, vraag mij te komen. Kijk je, hoe pro melkstap. Als ik naar mijn broer dit nog. Zie je, dat bestem. Naar mijn broer dit nog geen melkstap te doen. Nou draai nog weer om. Nou vraag die man mij. Maar denk je, kijk, zei je met een beroep. Hoe? Maar hoe doet dat nou? Hoe pro melkstap? Als ik met broodjes hier dranken, ik doe toe brood. Draai je om. Hier vraagt die man weer een keertje daar. Drank ze niet aan je goed die. Ik zeg, nee, kijk je. Ik is hier drankerie, zo ik weet die. Hier zeg je tegen. Mijn broer, die man zei drankie, ik kan het niet horen. Die man zei, kijk, goed soort getuigen. Zo, hij hoort. Maar hij aan het toe zachtere tijds gepakt had gereden. Ik moest nou in een video onters. Toen dacht ik zou jou vatten, ja. Ik zou jou vatten. Als jij die indruk zegt. Ik ga niet drillen nog wat. Nee, soms moet ze maar dit wit. Wat Om de een fight beter is, te als kiezen. we fighten. Dan kan hij. Ik weet, ik kan niet fighten. Maar ik zou kansen vatten aan zijn. Yes. Maar ik kan niet fighten en ik wil ook niet fighten. Ik wil niks in cirkel. Ja, maar hoe promoot dat? Ik weet die hoor. Zoals zij Als zij iemand zien wat een type, maar bijvoorbeeld een saaie ding, of een saaie koe, nee? En jouw man neemt hem eens aan, nee, die broer heeft dat, die er dan overschoon. Nou, kan zij niet verstaan het. Nee, dat is ook van gezegd, nee, kijk je, ik weet die. Maar die vrouw hoort me 3 keer. Dat ze het tegen me omgezet. Ik broer, die man is hier drankerie. Die man zo zeggen, die man Maar serieus, ze staan ze. Maar ik heb bestaan, dus ik kom ik rustig over aan wil ik zeggen, nee, ik weet die, ik weet het of ik heb nog nooit die verdronken. Wie zijn meteen mannen is dit onnodig, man. Is hij nodig om onnodig te wezen? Alles. Kijk je nou. Ja, recht, daar is hij nodig. Nou, en hij tijd nee.
Dus weet je wat, jy het my mind eraan, en dis hoekom ek ook so 'n lag gekry het, man. Aan hy tyd te dink ek myself, ja, as maar goed, jy was nie by nie. En dan goed, jy was nie by nie, as maar goed, my ander getuie was nie by nie. As maar goed, jou partner was nie by nie. Want ek kan nog my partner gehanteer het in hy oomblik, nee. Of lekker gemeens in hy oomblik. Maar as jou partner by my, hy toe getuies. Nee. Ek sal gelos het. Ek ook. Hulle toe is al hier na 3 gevat. Ek sal gelos het, bro. Sien jy, wat hy, die man uitkom en sê, ja, hy kinders is toch nie mooi nie. Ek weet nie waarom alles so aan nie. Sien jy, hy was as jy dit sien, ek omdraai, dan maak ek haar na toe manier. Maak die man nog hy, as jy reject word, as jy kinders nie mooi nie. Kijk, ik heb nog een relationship nie. Maar ek voel, ek sal hy nie. Ek sal hy nie. Sy kan my nog nooit. Moenie my tokkie raak het lyk vir my. Nee, ek kan nog nooit. Kijk die man, ek het dan nog vanmiddag hy sê, wait, kyk net man. Kijk wat maak ek nou. Sy sê vir my nie. Sy moet 'n Sandy kry. Nee, tel me vir jou moeder. Nee, ek het tel vir jou moeder. Kijk jy, ons is een keer, wat is praat van amper in altercations komen. Ons is een keer hy, en ons andere tye, nee. Nou, ons al 3 is in verhoudings. Nou, ons 3 se partners het uitgegaan, man. Bietjie uitgegaan, so mee en so. Toen ons regel net besluit, kijk je, ons het aan ons vrije tijd, ons 3 spat ook maar ergens heen. Ons besluit toe, ons gaan naar een bar toe ergens. As hier in Gordons Bay, ja. Waar kan die centen, waar kan die centen? Nou gaan we aan die bar toe, ons gaan een pool gaan skiet, man. Nou, ek is hier ook wat pool skiet, he. Die man is een hond vir pool skiet, en my tyd is ook een hond vir pool skiet, man. Right, ons gaan. Nou, ek is hier, oké, gaan in die einde mee. Nou is hier so 'n ander broer, ook binne in die bar, man. Maar die man is lekker dronk, man. Nou, ek gaan nou nie so profile gee nie. As wat ook? Nou, hy is die profile wat ek nie wil gegee. Nee. Maar oké, as 'n blanke ou. Nou, sy kan sommer sien, die man sê, ek weet nie of het nou, omdat hy dronk was of wat, maar sy hele houding is, nee, ons behoort hier nie. Ons behoort hier nie. Nou, hy wil nou jou tyd, net 'n bietjie agtergrond, ons andere tye, wat die hond in pool is, hy man het sy eie witbol, hy het sy eie, ons het nou net vir my 'n nuwe poolstok gaan koop. So, hy gaan ons nou die poolstok ons nou, uitdraai, so. Ja, hy was die set-up van myself. Right, ons steek uit. Nou skiet hy my getuie teen so 'n ander broer, wat ook daar was. Nie die broer nie, maar teen so 'n ander broer wat ook daar was. Maar die broer, wanneer jy dit my getuie kon sê, kyk jy naai, sy moet so skiet. Hy wil so maar die stok gryp en my getuie se hand, en so. Nou kyk jy, tussen ons 3, ons het die kort fuses, man. Ons kan baie goed tolerate. Maar net, sy sien wat die man se intensie is agter, ons verstaan, hy was dronk, maar die sien sy intensie, ken sy instantly, kom my kwaadheid die by my opneem. Ek dink die manier, kyk jy, as ook hy dat by hy, man het so maar jy gaan nie by my so maak, van, ons gaat poolstoks raad, of jy gaat poolbole eet. Kijk, maar dit is so ook. Anyway, die man is jou te doen oorlog so. Ja, hy het dit ook gesê. Kijk, ons getuie, hy ander boom is nog gewen. Toe, wil hy maar nou, 10 my getuie skiet, die dronk ook, wil nou 10 ons getuie skiet. Toe giet die man met een voorwaarde. Asof, hy skiet ook, met hy stok en hy witbol, of my getuie skiet glad nie, met hy stok of sy witbol nie. Hy was die, nou ons getuie is van hy man, sy gaan nie vir hom sê nie, man. Sy gaan hy man absoluut niks sê. As in my stok. Ek het nou net die stok gekoop. Right, nou sê my getuie vir hom my bou,
Nee, sy kan mos nie vir my sê as dit jou plek. Nou, hy is dronk en hy sê, maak nie saakie, man. Dat is nie rechtvaardig dat sy nog met so'n stokkie, kyk jy as, seker 4 ander stokke, man. Maar daar was nie, was genoeg stokke. Hy man wil met hy stok skiet, of met een tyd skiet gelijk nie met sy eie stokkie. Hy was die ding. Hy was ook net so nabe, kyk nou kom ek sit daarby, kom by op die bankie net. Nou kom staan hy man langs aan my. Nee, hy wil nou sy my kop praat oor my retail. Maar ons praat so. Ons maak so by my. Sien daar wat die man kyk. En gaan nou die man bericht nie. Hoekom? Maar lach om uit ja. En dis op my sjaal, die man moet nou net 1 keer tekommer. Kijk, in die scenario was ek hy ou, wat in hy ou se kant was. Ek het ook probeer, laat hy nie so snaaks is met die man en die man, want ek weet, het gaan nou nie mooi visie. Maar nie van die punt af weet, ek wil gewoon net iets weet, hoekom praat manne wat dronken so seer? Hoekom praat hulle bekleerig en hulle hang aan jou? Kijk, ek is gij ou. Nee, met Ek is so gij ou, my bro. Bepaal van jou. Nou, het ons maar nou, kyk hier op die man is jou te bevelig. As my getuie skiet met 'n ander bal, dan wil hy man vir my getuie sê, nee, moet nie so skiet nie. Skiet die ander bal, right? Nou maak ek as ook, jy kom maak so. Ko ek het jy skiet, as skiet die man, en ons andere getuie, kon maak so, skiet 4 man, Partners, ja. Skiet partners, ja, right? Poelskop af. My eerste vat aan hy stok. Ek en my naam, mense partner. Jy sê, hy nou klaar vir my? Hoekom skiet sy daai bol? Hy is 'n moeilike Nou probeer ek mannetjie vir aan iemand die- verduidelik, my bol, kyk jy. As ek nou daai bol skiet, dat ek 'n beter kans om my ander bol ook in te skiet sien. Nou kyk hy man. Hy man sê, okay, right, skiet. Right aan. Elke keer as my getuie skiet, nie die man die ander getuie, as ek hy met my, die skiet moes nog kak. So man, hy was, sorry vir die woord, maar dis wat hy gesê het. En my getuie het nie kwaad geraak, ja, maar die diep kwaad Ek geraak. sê as het nog, ons het dit nog langer kan vertonen. Ons, daar iemand sou gekeer wees het in hy baan. Ja, kyk, en lyk my as sy mense wat daar ook in die bar was. Hulle koop vir hom 'n dop en sy chommy 'n dop. Hy man vat hy dop van hom en sy chommy, ek gee man net vir my. Hy man sê, hy het so gat. Hy het so gat van sy. Nou sê ek, bo, nee, ek wil nie net so right man. Sommige manne raak net moeilik door. Hy man was net, Maar ek nooit kan verstaan nie. Dit was hy so Ek is baie hangerig en vatterig en so. As by die tye wat ek nou so miskien dronk gewees het. Maar ek was nog nooit bekleerig nie. Ek is op my chillste. As ek in dronk is, Nee. ek gaan nie kan beklei nie. Ek soek van man. Ek wil lag. Kan mense net vir my sê, wat gaat, ek wil graag weet, wat gaat hier om mind, as jy by punt kom wat sy kan allemaal breek. Okay. Sy kan allemaal breek. Sy soos, Jy verstaan nie. nee, Okay. ek verstaan nie, hy nie, so sy verstaan nie, hy nie. So jy verstaan nie, hoe kom jy by punt? Nee. En, met broer, soos een, sit nou hier manne gesien, die hele tyd, as het lig is, as hy man die beste, okay, ja man is die lekkerste broer. En net so. Hy man is lekker jokes en so, die moment as het donker raak, en hy man raak dronk. Nou lyk het, die man, hy is in een vreemde plek. Batman. Het lyk, hy is in een Kevin of een ding, hy moet om ons ja op die vent, nou want die manne gaat om hoop of een ding. Nee, man. Paranoid meneer. Jo. Maar oh ja, as jy al die aard wat ons in want toe man. En dis my te bewys dat ek dit kan beklei nie. Pak in want toe, skiet nou elke stukkie pool en so. Ons nie te op saam met ons partners toe. Ons is nou in want nou was ek te vol aan gewees man. Nou, daar waar die pool staan, nou so sien jy hy punching machine man. Sien jy wat die slaansak punch en dan gaan jou count op. Nou, hier so 'n ander jonger ouens so met hulle meisies en so nou.
Alles daar so maar, nou uit man. Nou by die kant gaan nie so op soos wat jy nou check iets en so. Nou dink ek, nou sê my partner, nee, sy wil ook hy probeer. Maar dan dink ek, nee, ek gaan nou maak asof ek nou nie afslaan nie. Maar dan weet ek gaan nou diep uit daar sien sy. Maar ek wil nie wys ek sal hard en dan gaan die koud die oppie. Dan lyk het nou so, nee, ek is 'n dappie nie sien jy. Want verstaan jy? En dan nou die ego wat jy nou kyk jy. Nou sê sy. Nou het het ook zo bij 600 iets gaan. Het gaat moest naar 99 of zo. Zoiets, ja. Na 1999 denk ik. Hier voor ik. Nou, ik weet het nog eens. Dat is niet daar. Zo. Ken je man? En ik uit ne. Ga ik koud met de bikini nou. Embarrassing, brother. Oh my god. Ik zit op paar jaar. Nou voor die man. Nou slaan die man ook een account gaan openen. Hier kom ik. 20 jaar. Yo, Embarrassing. jouw bok. Ja, maar Jouw bok slaat jou uit met die. Ja, maar hij kan Hij kan staan voelen tussen meer steken. protected. Hij kan voelen meer protected. Hij staat zo, als hij fight komt, maar hij zei... Ze gaat het wel van 20 met die, met de high-kracht. Oeh. Zoals en hij haat zo zijn het lijkie. Auw, nee. Hij laat hem als zij... Als ik het tegenbier wat hij vraagt. Nou. Ze krijgen niet snaakse mensen, man. Rechter waar dit mannen wat je daar wil omkrappen, man. Wat zijn zo over? Wat zijn nou misschien kan denken? Wat zijn over wat iemand anders het daarvoor omkrapt? Wel omkrap. Misschien niet met directe intentie niet, maar wat misschien iemand zijn dag niet omgekrapt heeft. Ik heb zich al een andere wijze, maar niet voor onder invloed. Nee, niet zo niet. Hij ziet mij dingen. Ik hou van mensen moet lachen. Kijk nou, oké. Treed zij anders op als wat. Treed zij anders op als jij alleen is, als wat je partner bij is, of als er andere mensen bij is. Maar oké, kun je geven een scenario? Nee. Zij is op je fiat. Nee. Kijk nou, die karakteri game en zo, maar zij is alleen. Nee. Had een beetje snaakjes, maar oké, zij is nou alleen in die geval. Nou zie je ouwen zo lang zijn, joh. Maar die man is zo altijd moeilijk iets te doen. Hij is raak nog dronken en zo. Zij vat ook maar je dopje, maar niet zo bij je niet. Maar hij raakt nog dronken en zo. Maar nou zijn hij altijd voor 4 dagen aan jou in de trial. Nee. Daar is ook nog een scenario wat jij alleen is. Precies hetzelfde scenario, maar iets andere mensen bij wat samen jou is. Staan ze verschillend optreden in die twee scenario's. Ik denk zo. Hoe zou je optreden in die twee? Als ik alleen is, gaat ik meer. Ik zal meer. Nee, zo hard. Als ik alleen is, zal ik meer. Zo hard. Nee. Ik kan niet bij dat team bij zo. Ik denk maar aan mensen bij mij zijn. Het is amper zo, ik heb de obligation om een certain type of way op te treden, man. Weet het is om voor jou te protect. Niet voor jou, nog niet. Ik bedoel, die mensen met wie ik is. Of ik moet mijn ego protect. Of ik moet. Maar ik voel niet some type of way, man. Ik denk reis. Dat is een ego ding. Ik zal zeggen ego ding. Ik drie een aantal gevallen die jou doen. In al gevallen is verkeerd. Nee. Als je. Wanneer het zijn nou mij Wat doen ze? Wanneer het zijn nou mij een situatie waar ik met ego opgetreden. Altijd. Wat? Zij treden altijd met ego. Ik bedoel nou zo'n geval. Nog nooit. En ik zei hond. Waarom? Verdank. Nou dan zei we, oké, sorry. Voor de nog klaar denk. Nee, want dit dacht ik. Dan zei zij is niet man genoeg als zij niet agressief optreden. Nee. Nee. Oké, nou zoals in een scenario, nee. Zij is nog bij samen mensen op je veld. Nee, maar zij is er anders optreden. Nee.
So zij gaan maar zo je onder proberen te vinden. Als je dan niet nou je ego probeert te vinden of je onder probeert te vinden, zij laat het nog niet gaan. Dan zijn ze zwakker op. Ik was het nog zo. Maar nou, als je niet zwakker ouder ziet, Nou contradict het wat ik nou was in. Kijk, en die, het hangt alles af van waar jouw mindset is, man. So, als zij baie confident in jezelf is, en zij ken jezelf als een persoon, en zij laat die klein goed jou movie. En zij, kan ik zeggen, zij is op een ander level beetje mature, als ik het zo kan stellen. Dan zal zij een kalmte optreden. So zij nog van maturity. Nou, Gerietje. het is nog niet daar, nee. Ik heb nog niet daar, hoe kan ik zeggen, Hij is zelfcontrole. niet zelfcontrole, man. Niet daar om mezelf te, Controle. hoe kan ik nog zeggen? Te kalmeren in de omloop zijn. Net om mijn mindset te heen, die is net een distraction, man. Zie die is net een distraction. Dat heeft die jouw aandacht. Dat wat zij nou wil, jouw reactie, dat die jouw reactie nodig heeft. Zie je? Zo, hij is maar. Nou, van ons wat is nog niet. Van alles wat is. Wie dan zijn die meer controle en zulke situaties? Ik. Obviously, ik, mijn broer. Wat ik ga zeggen, doe het met het is bekleed. Hij is al wat ik ga zeggen. Ik heb toch nog nooit meer het tegen bekleed niet. Jouw het tegen mij niet, is zo'n probleem. Jouw geteje was een jouw dag zo'n probleem. Hey, hoe los hij? Hoe kom Hoe je los hij? Nee, ik bedoel het, ik zeg maar dit. Ik heb toch nog nooit meer Ik zal zeggen, ik is die een met die meeste controle. zij ligt die al gewoon. Het is Weet je? definitief. Ik is altijd daar in wat dingen en het zou kunnen proberen draaien. Ik is in, ze gaan mij niet strijden bij niet. Daar is net uit bij de geteje. Nee, Daar is net bij de geteje. Oh, en alles. En alles. Zoet je nog niet verduidelijken. Ik was aan hij boze kant geweest. Om conflicten van mij. En moet niet strijden. Die ali, hij man niet bij jou. Daar doen dat hij bij mij bij onze tegen doen. Ja, maar met die uitstiek. Toen ik al klaar met mij gezet, die is de hong. Zo, ik ga die man met aandacht geven. Zij doen alles voor die mensen. Ja, jouw antwoorden is niet voor die mensen. Als glad die wat Wie het is is. zij is ouwe? Als glad die wat het is. Zij wie dit. Vat hij Mike Tyson tijd te winnen? Maar ja. Zet hem ons af, joh. Zet hem ons af. Hier, dit die. Kijk, dan hebben we niet een speciale sessie. Tot volgende keer toe. Zie jou de tijd, zie jou de plek. Ja, nooit. Hey, ja, jullie weet die mensen is ja, dit tijd. Zie jou de plek, nooit voor nooit. Ja, maar kijk, die andere ding is. Ons andere video. Het is nou gepost, het likken, het bemaakje. Maar maak zeker, jullie gaat checken, in die part 1 ervan, ons gaat zeker die part 2 erop. Binnenkort, nee? Part 2 erop. En jammer voor die kwaliteit daarvan, man. Toen die video klaar is, dus toen is ik zo die kwaliteit gezien. Maar dat was nog niet zoals bij die lens van die camera wat er nou dat issue was. Maar als we die hele video erase en weer oor doen. Ja, het gaat hier authentiek zien. En dat is wat ons maar wel gehad. Alles is zo authentiek zo. Ons wil maar nog niet zo gehouden. Maar, we gaan weer tot wederom, zien voor jullie.